Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburgplant. Ja, beste kijkers. Nee, we zijn nog niet in Spanje. We zijn nog weer bij Limburgplant. Ik ben eens heel even aan het kijken. Nog het nu planten voor deze week. Nee, ik denk zo dat ik over het veen onder de palmboom staan. Voor de zon naar binnen toe. Kijk op de week, hè? Kijk op de weken. Ja, dat moeten we vandaag krijgen. Ja, de kijkers weten niet hoe ze het nu even hebben, maar we hebben net een cake gebakken, want het is duur bij de bakker. Dus we bakken zelf. En misschien maken we er wel ooit een programma over. Als het wilt, dat kan een cake maken, dat kan je je vertellen. Maar we gaan er nu eerst even plant hebben. Ja, dat kunnen we gewoon doen. Ja, Diana, ik dacht dat ik in Spanje was. Palmenzek. En dat groeit, wie hop hier? Ja. Wie kent dat? Ja, die kregen de goede voeding, Ton. En die hebben het hier gewoon zo naar zijn zin. Dat die dadelijk bij een klein in de tuin het helemaal verder kunnen bloeien. En die zit hier in put staan, dus je zal die ook eventueel toe eens in de pot kunnen laten staan. Of? Kent ze hem in de pot laten staan, maar beter is als ze hem in de volle grond zet, natuurlijk. Dat is voor ieder plant beter. Uiteindelijk zijn die zo verzadigd met de wortelgroei. Dan kennen die geen kant meer roeren en dan hebben ze armoede. Dus het beste kent ze in de volle grond zetten. Ja. Dan krijg je toch een vakantiegevoel, vind ik. Ja, nou. Snoe, ja. In deze maand alle bloempjes in het oeden springen, alle knupjes. Dus Kunnen we net even gaan kijken? gewoon eens kijken. Ja. Hé, wat is dit hier? Dit is een sierappel, Ton. Ja. En die kunt ze niet eten, hè? Je kent ze wel eten, maar ja, het zijn niet de appels wat ze gewend, dus wat ze hier bij de kassa kunnen ze eten. Of, Nou, die zijn ook gratis, die hebben geleefd. Hè. Ja, deze moesten betalen, die zijn heel duurder. Ja. Maar het zijn ook flinke knapen, Het zeg. zijn flinke buimpjes al. Het is eigenlijk een sierappel, maar dan in een soort van zulvorm. We hebben ook velvet pillar. Je krijgt nu dadelijk prachtige, beetje fuchsia roze bloesem. En dat is het mooie van nu, die staan allemaal in de bloei. Ja, en dan waren al die bloempjes, dat waren dan die kleine rode sierappeltjes. Deze heeft een beetje rood grunzig blaad. Als er een blaad stuit, een prachtige aanwinst voor de tuin. Maar die zullen ook een ander vorm kunnen zitten. Dat hoeft niet precies hetzelfde te zijn. Dit is een zulvorm, maar inderdaad, wat heel erg mooi is, hoe jullie ook gaan vragen, is in een leivorm. Kan ik die straks ook even laten zien. Dan werden ze gewoon in een leivorm ingebonden. En dan hebben ze bloesem. En dan hebben ze op het najaar die mooie appeltjes. Dus het is echt een sierwaarde voor de tuin. Ja, en daarna, als ze echt de buren, een scheiding tussen de buren wil bijvoorbeeld, of er zit een geboe achter wat ze niet mooi vinden, is een leiboom ideaal perfect ervoor. Oké. Ja. Verder doorstaan gaat de sierkersen. Dat is ook heel mooi nu de bloesem. Ik kan er ook eens even kijken. Dan gaan we eens even kijken, ja. Ja, dit zijn ze dan, Diana. De sierkersen. Anger bloemke, hoor. Anger kleurtje. Dit is een ander bloemke, een ander kleurtje, ook een ander vormboom. Maar ook dit zijn weer inderdaad bloeiende buim, met ook weer geschikt zijn voor het leivorm in te maken. Dus dit nu is een van de eerste bloeiers. Prachtig, zacht, roze-wit bloemke zit erin. Hè? En de oetgreuien, dat zijn echt rode bladen. Dus door het jaar heeft een rooi blaad. Gewoon prachtige sierwaarde, ook als boom. Wordt niet gigantisch groot, dus is ook geschikt voor een kleinere tuin. Ja, en ook geschikt voor een leivorm te maken. Hier hebben ze weer andere varianten, sierkersen. Deze staan nog volop in de knop, moeten nog uit gaan komen. Die beginnen nu al uit te komen. In het roze, in het wit, in het donkerroze. Dus, dat is een heel bloemenspeel eigenlijk. Ja, dus dat is altijd het mooiste eerste tekenen van het voorjaar, de bloei. Ja. En dit zou ook geschikt kunnen zijn voor een leivorm te maken. Dus ik heb eigenlijk goed begrepen, kind zo'n oranje van iedere boom een leivorm maken. Bijna van iedere boom. Behalve een palmboom, hè? Ja, uitdaging. Kunnen we ons doen. Ja, is misschien wel een tip. Ja. Maar goed, dan heb je natuurlijk heel veel groenblievende buim. Laat ik die dadelijk ook even kijken. En dan zijn er beukenbuim. En dat is de carpines. En de carpines is ook een hele mooie boom voor een leivorm in te maken. Dat ook een soort charme. En dan winters blijft er een heel mooi takken gesteld hoor je. Hier staan die carpinissen. Dit zijn echt ideale buim voor een leivorm moeten halen. Een leivorm of een charmvorm, allebei.
Dit zijn ook soorten, eindsoorten van het verkleuren in de herfst. Heel mooi, nou het oranje, de blaadjes. En, ja. Ja, jongen van die lang niks gedaan hoor. Ja, dit zijn inderdaad de vruchtjes ervan. Hè. Dus Oké. ja, de blaadjes eigenlijk, die gewoon dadelijk ook goed komen. Dit is ook een van de allereerste bomen wat in blaad gaat komen. Dus ja, is mooi. Ja, eigenlijk moest ze in de tuin, als ik die zo hoor vertellen en alles wat ik een beetje bij heb geleerd heb al die tijd, is dat ze eigenlijk een beetje verschillende bomen moest zitten. Dan hebben ze veel meer plezier van de tuin. Ja, zeker. Verschillende bloeiperiodes, herfstkleuren, groenblievend, blaadverlezend, grootwerend, kleinblievend, op stemke, hoog op stam. Ja, dus maakt zichzelf een mooie tuin. Ja, Annie, dus ik leer bij je. Ja, Diana, ik hoorde op zijn nieuwe auto, is dat dit? Ja, de kleur, dat kan wel overeen. En hij heeft een geel kentekenplaat voor mij, dus blauw en geel, ja. En Maar- hij is dakloos. Wat is dit van een boom? Dat is weer een andere. Dit is ook weer een beuk, een carpinus. Dus een haagbeuk. Dus dit is wat inderdaad wel winters zien bladerverlust, maar heel lang in blaad blijft zitten. En ook heel vroeg in blaad komt. En de zus, ja, die zijn geschikt voor een lijfworm moeten maken. Ja, heel mooi. Ja, dat is volgens mij toch wel in die leefwormen, hè? Die lijfwormen zijn in, dus we gaan eens een kiekje pakken even. Kom eens. Ja, we gaan eens even kijken. Ja, Diana, dit is het natuurlijk van de tuin te bestaan. Dit is supermooi, ja. Dit is inderdaad een hele mooie boom. Het is groenblievend, zoals de zus. Dus alles wat nu in blaad zit, nu in april, de wedstrijd is groenblievend. Ja, het is de Portugese laurier. Met een kleiner blaadje is een gewone laurier. Krijg je ook finere witte bloempjes. Ook mooi, gewoon roomwit van kleur. En later nog, ja, had altijd een hele mooie, die tekstjes zijn een beetje roodachtig van kleur. Gaat uitgroeien, dus je gaat een ganz mooi charme krijgen. Ja. Ik zie dat ze vers in de pot staan, of... Ja, klopt. Ze zitten vers in de pot. Daarom zit er ook een leentje bij vers gepot. Dus we hebben die klaargemaakt, in potten gezet. En dan is het ongeveer nog een maand of 3 dat die goed doorworteld zijn. En dan kunnen ze uitgeleverd worden. Dus eigenlijk mensen kunnen het ganse jaar door hier bij ons boom komen halen. Ook in de zomerperiode. Dadelijk ergens eind juni, begin juli, dan zijn deze boom eigenlijk geschikt voor om te poten. Dus hoeft ze niet te wachten tot het najaar. Kijk, Ja, kijk. ja, voor ieder wat wils. Dus, En wat ze wilt. en ook wanneer dat ze wils. Nou, ja. ik werd met alles rekening gehouden, zeg. Ja, Diana, wanneer zit ze eigenlijk in een leeboom? Want ik vind dat super mooi, maar waarom duist ze dat? Ja, vaak mensen willen een shame tussen de buren. Vaak nu, omdat er veel wieken zijn, kijkt de buurman kijkt zo op de teier. En dan willen ze dat dichtmaken. Dus dat is een goede rij voor een leiboom te zetten. Vaak is er een moer die wat bedekt moet worden, wat niet mooi is. Dat willen ze afschermen en dat doen ze met een leiboom. Heel vaak ook in de vuurtuin gewoon een sierwaarde van de vuurtuin voor het huis. Dus er zijn verschillende manieren hoe ze met een leiboom eigenlijk in iedere richting moet kunnen schouwen. Dus het is eigenlijk voor alle doeleinden geschikt. Ja, eigenlijk is er voor vrijwel alle doeleinden kunnen ze hem inzetten. En dan Dus is geen het- inkijk maar in de slaapkamer. De thee vind ik niet zo erg, maar de slaapkamer vind ik erg. Dat kent. Dat kan. Ja. Dus de zus staan, we hebben nu heel veel bomen. Zus, die zijn nu nog kaal. Ja. Op natuurlijk een aantal bomen nou, wat ik net zag. Fotinia's, Portugese laurier, gewone laurier. En die andere die wat nu kaal zijn, ja, die komen dadelijk in blaad. En dat zijn dan sierappels, sierkersen, beuken, beukhaag, haagbeuk, linjes, amberboom. Ja, en noem maar op. Eigenlijk vrijwel binnen iedere boom is geschikt voor een leefworm te maken. Dus dan kom ik weer terug op wat ik in het begin van dit gesprek zag. Toen kan ze eigenlijk het beste een beetje verschillende soorten planten. Dan zit ze altijd met het bloesem te kijken, altijd mooi met het blaaier. Dan hebben ze altijd het om de keer. Je hebt inderdaad heel veel keuzes en bloeimogelijkheden. Ja, kleuren bloemen, kleuren blaaier, herfstkleuren. Ja. Nou Diana, het was een zeer, om het heel voorzichtig goed te drukken, voor mij een heel interessant gesprek. Ik hoop voor de kijkers ook. Ja. En ik hoop dat ik de volgende week terug mag komen en dat ze mij dan weer een schat nuutslis in. De Kijk, kids hebben nog niks van nuuts van laten zien, maar ik sta niet iedere keer weer verwonderd. Wie veel nuuts dat zo eigenlijk steeds in. Ja, dan iedere week een nieuwe cake op de week, hè? Ja. Ja. Oh ja, dat keek hoort erbij. Beste kijkers, mogen we u bedanken voor het kijken en ik zal zeggen tot de volgende week. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant.